Kijk, Snoek. Wat is de bedoeling? Want dat zouden we dus graag willen weten. Wil u nog groentepoes? Ze zijn vers gehaald van om de hoek. Nee, dank u. Wat is precies de bedoeling? Meneer Snoek, als u sigaretten zoekt, hier zijn ze. Schattig, hè? Hebben we van Jenny gehad? Moeder... Niet dat we al wet willen wezen. Onze Els had op de 16 al een kind met Gerard en met... Nee, zeg jij mijn vader. Wat is precies de bedoeling? Ja, ik begrijp... Hoe was die soes? Wil je er nog eentje? Daar hebben we het nou niet over, Sjaan. Mag ik toch wel even vragen? Hou nou even je waffel. Snoek, wat zei je? Dadelijk komen warme worstenbroodjes. Leren. Als we zo doorgaan, kunnen we het wel laten. Cognacie, Snoek. Je zwijgt stem toe. Huh? Op je gezondheid. Snoek. Pret. Proost. Ja, het is wel gezellig, maar we zijn toch niet toevallig bezig een verloving te vieren? Au! Nee hoor, dat woord heb je mij niet horen noemen. Maar we zouden toch juist... Bemoei je er niet mee, Sjaan! Je hoort het toch? Nee, maar... Snoek is je niet om een verloving te vieren. Nee, maar we zouden wat toch... Wat nou? Als je maar weet met wie je dochter rommelt. Dat is al heel wat vandaag de dag. Hé. Drink maar eens lekker uit, Snoek. Wat kan jou het schelen? Maar zijn leeftijd. Wat? Nou, leeftijd. Ik schat hem hooguit 7,39. Hooguit 4,45. Wat nou leeftijd? Ja, vanmorgen zei je dat je bek nou. Godverdomme. We hebben hem nou gezien. We weten nou wie hem erin hangt. Bij onze Jin. Dan moeten we het maar mee doen. Kennen we er beter om lachen? Kennen we beter een cognacje drinken met Snoek? Want als we er niet op lachen, dan heeft Jendre koffer al gepakt. Zo is het toch? Snoek, jij bent een degelijke gozer. Dat zie ik zo. Maar ja, vrij jongen. Dus wat wil je? Als je al lekker reet ziet, dan gaat je hand al. En onze Jen hebt er kadetten. En er een potje met vet al klaarstaan. Dus wat let je? Maar nee, we gaan toch geen verloving vieren met ze? Nee hoor, we willen hem er alleen in hangen. En als het voorbij is... Dan is het goede dag. Dag Jen. Dag Moe. Dag ouwe lul. Je hoeft niet op te slaan, Jen. Ik hou mijn bek al. Ik wou het even gezegd hebben. Dit was Theo. Goedenavond. God voor de God, voor de God, voor de God. Nou, kom nou. Dan moeten ze me ophalen, anders breek ik gelijk helemaal met ze. Ik ben wel hard tegen je ouders. Ach, ik leef zeker mijn eigen leven. Ook al bij de Marissie geweest. Wat? Nou, waar wachten we dan op? Haast? Ik weet best waarom.